Dink de Trois, die leidt nog altijd. Dink de Trois, aan de buitenkant Katsou, die wel dichterbij komt. Felicio de Jong Max gaat nu ook naar buiten. En zo zijn de paarden op weg naar de laatste bocht. Felicio de Jong Max aan de buitenkant probeert Dink de Trois op de knieën te krijgen. Daarachter ligt Dikem en Katsou ligt op plaats 4. En de rest moet passen. En zo zijn de paarden halverwege de laatste bocht. Dink de Trois. En Felicio de Geomax, daarachter Dikem en Katsou en Erwoud Decagil nog op plaats 5. Maar die staat onder druk van Felicio Merret. Zo zijn de paarden in de laatste rechte lijn. Felicio de Geomax, Felicio de Geomax aan de buitenkant, aan de binnenkant Dink de Trois. Kooiman aan de buitenzijde, vecht voor wat hij waard is. Aan de binnenkant gaat met hem mee Gilles van der Putten. Op weg naar de streep van der Putten of Kooiman. Ze gaan naar de streep en het is Kooiman die wint. Kooiman van der Putten en daarachter op plaats 3 de 4 Dikem. Overwinning dus voor Felicio de Geomax, de 6. Klopt de 5 Dink de Trois en derde is de 4. 6-5-4 voorlopig. En voor Feel Good Dubois lijkt de koers er al min of meer op te zitten. De start valt op dit moment. En de start is gewoon geldig. Ook al zou je denken als je ze zo ziet liggen dat het misschien niet het geval is. Felicio de Geomax die wil wel graag de kop. Felicio de Geomax gaat als eerste op weg naar de bocht. Maar aan de binnenkant wordt hij opgevangen. Door Dikem. Door de 5, pardon. Dink de Trois. Dink de Trois, die neemt de leiding, houdt de leiding aan de binnenkant. En daarachter is ingeparkeerd Felicio de Geomax. Nou is Tommy niet echt van het inparkeren, dus de kans dat hij straks gaat is vrij groot. Daar ligt Dikem, daar ligt Ewerbroed Decagul. En de rest van het veld ligt daar een paar lengte achter. Langgerekt veld, vijfde plaats op dit moment is voor Fusion Merit. Dat is de 7. Alle paarden achter elkaar. Tempo is hoog. En het tempo wordt gemaakt door de 5, Dink de Trois. Dink de Trois, vandaag voor het eerst met een paar propjes. En die propjes zitten er nog in. Felicio de Geomax op plek 2. Zien daar de start van het veld. De hekkensluiter is Feel Good Dubois. Voorlaatste ligt het paard dat ook sprong aan de start. Elencio. Katsou ligt daar trouwens voor, de favoriet. Twee na laatste op dit moment. Die gaat het weer net als de vorige keer doen. Die gaat dan de laatste 500-600 meter een aanval plaatsen. Nu nog niet. Paarden gaan voor de tribune langs en we hebben nog één ronde te gaan. Dink de Trois, die leidt. Daarachter Felicio de Geomax, dan Dikem. Daarachter Erwoud Decagul, die makkelijk volgt. En daarachter volgt dan de nummer 7, Fusion Merit. En dan Katsou. En dan die laatste twee daar nog achter. De twee die sprongen aan de start. Daar gaat Katsou naar het tweede spoor. Nou houden we even de beeldrand in de gaten, want hij komt straks ineens rechts die beeldrand ingeschoten. Katsou, daar komt hij aan. Katsou onderweg naar voren, hij komt nu naast Jaap Fixe. En Fixe die gaat met hem mee aan de binnenkant. Ze gaan even hard op dit moment. En de aanval van Katsou gaat nog niet zo flitsend als we gedacht hadden. Vooraan is het tempo nog altijd hoog, misschien komt het daardoor. Dink de Trois, die leidt nog altijd. Dink de Trois, aan de buitenkant Katsou die wel dichterbij komt. Felicio de Geomax gaat nu ook naar buiten en zo zijn de paarden op weg naar de laatste bocht. Felicio de Geomax aan de buitenkant probeert Dink de Trois op de knieën te krijgen. Daarachter ligt Dikem en Katsou ligt op plaats 4 en de rest moet passen. En zo zijn de paarden halverwege de laatste bocht. Dink de Trois en Felicio de Geomax. Daarachter Dikem en Katsou en Erwoud Decagul nog op plaats 5. Maar die staat onder druk van Felicio Merret. Zo zijn de paarden in de laatste rechte lijn. Felicio de Geomax. Felicio de Geomax aan de buitenkant. Aan de binnenkant Dink de Trois. Kooiman aan de buitenzijde. Vecht voor wat hij waard is. Aan de binnenkant gaat met hem mee Gilles van der Putten. Op weg naar de streep van der Putten of Kooiman. Ze gaan naar de streep en het is Kooiman die wint. Kooiman van der Putten. En daarachter op plaats 3 de 4 Dikem.
Overwinning dus voor Felicio de Jomax, de 6. Klopt de 5 Dink de 3 en derde is de 4. 6-5-4 voorlopig.